Goeiedag allemaal, welkom bij het webinar omtrent het voorstel van de Europese Commissie voor het omnibusvoorstel voor duurzaamheidswetgeving en prestaties. Mijn naam is Noortje Krabberdam, ik ben beleidsmedewerker CSRD bij de Sociaal-Economische Raad. En vandaag verwelkomen jullie bij de inzichten rondom het omnibusvoorstel. Het mogen duidelijk zijn dat duurzaamheidswetgeving en rapportage constant in ontwikkeling is. Het omnibusvoorstel is daar onderdeel van. Het is een samenvoeging van meerdere wetgeving die ten behoeve van rapportagelast en versimpeling en vereenvoudiging voor ondernemingen. De wetgevingen die hieronder vallen zijn de rapportageverplichting onder CSRD, de due diligence wetgeving CSDDD, de EU-taxonomie, wat een klassificeringssysteem is voor duurzame activiteiten, en de CBAM. Dit is de Carbon Border Adjustment Mechanism, die een CO2-tax heeft op producten die het Europese continent binnenkomen. Vandaag zullen wij alleen focussen op CSRD. De reden hiervoor is dat het een directe, maar ook significante impact heeft op ondernemingen al vandaag, voor zowel de rapporterende ondernemingen als die nog gaan rapporteren. Ik doe dit gelukkig niet alleen. Ik ben hier met twee experts. Ik ben hier met Usha Ganga van de MBA, de Koninklijke Nederlandse Beroepsorganisatie van Accountants, en Annette Houwaert van VNO-NCW MKB Nederland. Wij gaan alle punten eigenlijk doorlopen van CSRD, dus de veranderingen, de reikwijdte, de assurance-vereisten. En dit zijn de voornaamste punten, zie je nu op de slide. De belangrijkst voorgestelde wijzigingen zijn omtrent de reikwijdte voor de rapporterende bedrijven, de waardeketenplafond, daar gaan we dieper op in, de verplichtingen rondom de rapportage vereisten, dus dat zijn de ESRS-standaarden, het schrappen van de sectorspecifieke standaarden, het afschaffen van de assurance met beperkte mate van zekerheid naar redelijke mate van zekerheid en vervolgens ook het voorstel voor uitstel van de rapportageverplichtingen. Als wij naar de volgende slide gaan, dan zien wij het overzicht omtrent de reikwijdte voor deze bedrijven. Aan de linkerzijde zie je eigenlijk de huidige richtlijnen. Dus dit is wat nu de situatie is. Op dit moment is het omnibusvoorstel namelijk een voorstel. Het is nog niet opgenomen in Europese richtlijnen, dus nu geldt de huidige richtlijn. Wat je daar zag, dat over 2024 boekjaar hebben ondernemingen met meer dan beursgenoteerde ondernemingen met meer dan 500 werknemers hebben al hun rapport ontwikkeld en waarschijnlijk ook gepubliceerd. Voor de jaren hierna, voor 2025, ging het om grote ondernemingen, beursgenoteerde grote ondernemingen met meer dan 250 medewerkers. En daarna zag je eigenlijk dat het MKB volgde en niet EU-ondernemingen. In het omnibusvoorstel zie je best wel significante veranderingen. Dit gaat met name om wat de definitie eigenlijk is van groot. En daar gaan wij zo op in. Aan de rechterzijde zie je zowel een stop de klok voornemen als het volledige omnibusvoorstel. Als het omnibusvoorstel in zijn totaliteit wordt aangenomen, dan zie je dat een verandering komt om definitie van groot. Grote bedrijven zijn bedrijven met meer dan 1000 werknemers. En daar ligt ook een uitstel voor. Dus die zullen waarschijnlijk pas de niet-beursgenoteerde grote ondernemingen in 2027 rapporteren, als het voorstel wordt aangenomen. Alle bedrijven met minder dan 1000 werknemers zullen daardoor niet meer onder de rapportageplicht vallen. Wij gaan hier dieper op in, zowel voor de MKB als nog de grote bedrijven die moeten rapporteren. En dat doe ik samen met Usha en Annette. Laten we op de specifieke delen gaan inzoomen. Door de wijziging op de reikwijdte rekent de Europese Commissie dat zo'n 80% minder bedrijven verplicht zullen rapporteren onder de herdefinitie van de grote ondernemingen. Usha, kan je ons meenemen wat eigenlijk de definitie is van deze grote ondernemingen? Welke nieuwe verplichtingen gelden? Maar ook gaat er iets veranderen waar ze daadwerkelijk op moeten rapporteren, dus op de standaarden zelf? Ja, zeker, Noortje. Dat doe ik graag. En ik begin graag even vanuit de huidige situatie. Als we nu kijken over boekjaar 2024, dat net is afgerond, zien we dat de grote OOB's, dat zijn organisaties van openbaar belang, die zijn gaan rapporteren over hun duurzaamheidsprestaties in het jaarverslag. En we zien die eerste jaarverslagen nu ook uitkomen. Dit worden ook wel de Wave 1-ondernemingen genoemd. Zo kunnen we ze straks even makkelijk duiden, deze groepen. Dit zijn organisaties van openbaar belang. Dat zijn eigenlijk systeemspelers, zo worden ze gekenmerkt. Het zijn beursgenoteerde ondernemingen en financiële instellingen, bepaalde financiële instellingen. En die zijn dus dit jaar gestart.
Daarnaast zouden over boekjaar 2025 overige grote ondernemingen moeten gaan rapporteren. En als we het dan over grote ondernemingen hebben, dan hebben we het over de grote criteria zoals die in het jaarrekeningrecht bekend zijn. Die grote ondernemingen, de Wave 2-ondernemingen, boekjaar 2025, die zijn zich nu aan het voorbereiden om klaar te zijn voor CSRD-rapportage over boekjaar 2025. Deze groep ondernemingen, daarvoor komt dit voorstel natuurlijk ineens onverwachts. En dat betekent ook dat er veel onduidelijkheid en onzekerheid is voor deze groep ondernemingen. Van wat betekent het nou dat de Europese Commissie gaat onderhandelen over een andere insteek van CSRD? En daarom heeft de Europese Commissie in haar wetgeving eigenlijk 2 voorstellen gedaan. En het eerste voorstel, dat is de Stop the Clock Directive. Nou, die Stop the Clock Directive die is ingezet om te zorgen dat deze ondernemingen heel snel duidelijkheid krijgen wat ze moeten doen, in ieder geval voor dat boekjaar 2025. Want de Europese Commissie wil voorkomen dat als jij straks op termijn na de onderhandelingen niet meer hoeft te rapporteren, dat je toch alsnog al voor 2025 je voorbereidingen treft en dergelijke. Die Stop the Clock Directive, dat is eigenlijk het eerste stuk wetgeving, die stelt de rapportageverplichting uit voor de Wave 2-ondernemingen, dus die overige grote ondernemingen, naar boekjaar 2027 in plaats van boekjaar 2025. Dat betekent dat die ondernemingen 2 jaar langer de tijd hebben om zich voor te bereiden op rapportage. Om te zorgen dat er snel duidelijkheid is, heeft de Europese Commissie ook gezegd, deze gaan we heel snel in het parlement brengen. We verwachten daar eigenlijk geen problemen bij. En dat zou betekenen dat er op korte termijn duidelijkheid is dat die grote ondernemingen ook niet meer over boekjaar 2025 moeten rapporteren. Nou, dat helpt dus duidelijkheid. En op die manier zorgt de Europese Commissie er ook voor dat mocht het omnibusvoorstel in zijn geheel misschien wat uitstel krijgen, omdat het toch een politieke onderhandeling is, dat er niet bedrijven het alsnog gaan rapporteren terwijl ze dat later niet meer nodig blijkt. Voor de Wave 1-ondernemingen die ik dus straks benoemde, die over 2024 al rapporteren, OOB's met meer dan 500 medewerkers, verandert er onder de Stop the Clock Directive niets. Dus dat betekent dat deze groep, die toch al rapporteerde, die blijft rapporteren tot het tweede omnibusvoorstel is goedgekeurd. Dat is duidelijk, dus we weten in ieder geval hoe de Stop the Clock-regeling samenhangt met het volledige omnibusvoorstel. Dus als het omnibusvoorstel in zijn totaliteit eigenlijk wordt aangenomen en omgezet in wet, wat betekent dat voor die grote ondernemingen? Ja, op dat moment zijn de volgende grote ondernemingen die moeten gaan rapporteren. Dat zijn als allereerste beursvennootschappen met meer dan 1000 medewerkers. Die hebben een rapportageplicht. En overige grote ondernemingen ook met 1000 medewerkers. Dus dat betekent dat als jij als groot gekenmerkt wordt, beursgenoteerd bent of een BV of MV bent, dan zul je moeten rapporteren als je meer dan 1000 medewerkers hebt. Dat betekent dus dat ondernemingen met minder dan 1000 medewerkers, ik moet zeggen grote ondernemingen met minder dan 1000 medewerkers, die hoeven niet meer verplicht te rapporteren. Ze worden aangemoedigd om vrijwillig te rapporteren, maar er is geen wettelijke verplichting meer voor. En daarmee zie je eigenlijk dat de scope van ondernemingen die moeten gaan rapporteren, die vervalt eigenlijk, of die verkleint naar ongeveer 10 tot 20% van de ondernemingen die er in eerste instantie onder zouden vallen. Duidelijk. En ik heb ook iets gehoord over, er zijn natuurlijk ook voorwaarden qua omzet en balans als het gaat om de definitie van grote ondernemingen. Er ging ook iets rond over de 450 miljoen omzetvoorwaarden. Hoe zit dat dan precies als het gaat om definitie? Ja, in de opmaat naar omnibus is er veel gesproken en zijn er veel voorstellen neergelegd. En er is toen ook op een gegeven moment gesproken dat die grens van de grote ondernemingen die moeten rapporteren gelijk zou worden getrokken met de scope van ondernemingen onder de CSDDD, de Due Diligence Directive. En daar is namelijk sprake van een omzetcriterium van meer dan 450 miljoen euro. Nou, dat is voor CSRD in ieder geval geen criterium geworden. Tenminste, niet voor de Europese ondernemingen. We zien wel dat bij de rapportageplicht voor niet-EU-ondernemingen, die vanaf boekjaar 2028 moeten gaan rapporteren, daar geldt wel een grenscriterium van 450 miljoen euro omzet. En dat was in eerste instantie 150 miljoen euro omzet op die Europese markt. Duidelijk.
En als we dan kijken naar de grote ondernemingen met meer dan 1000 werknemers, want dat is wat in het voorstel staat, verandert er dan ook iets waar zij op moeten rapporteren? Dus inhoudelijk gezien eigenlijk de standaarden wat zij moeten aangeven. Jazeker, ja. De Europese Commissie heeft ook gezegd dat voor de grote ondernemingen, daar zijn de European Sustainability Reporting Standards, de ESRS, voor opgesteld als wijze van rapportage. Die standaard wordt nu ook gebruikt, de ESRS, door de WV1-ondernemingen om te rapporteren. De Europese Commissie gaat ook kijken hoe zij de ESRS gaan aanpassen. Met het doel om te kijken of ze het aantal rapportagevereisten kunnen verlagen. En daarnaast een aantal onduidelijkheden die gewoon in de praktijk nu naar boven komen, om die gewoon helderder te maken en te zorgen dat de bepalingen duidelijk en goed toepasbaar zijn. Belangrijk element dat ze in ieder geval hebben benoemd daarnaast, is dat ze daarbij het principe van dubbele materialiteit in die standaarden intact laten. Ja. Onder de ESRS was ook aangekondigd dat er specifieke sectorstandaarden zouden komen. Die sectorstandaarden, daarvan heeft de commissie gezegd, dat doen we nu niet. Dus die vervallen uit het hele voorstel en zijn daar dus geen onderdeel meer voor. Dat betekent dat de enige set standaarden die straks er is één generieke ESRS-standaard voor alle ondernemingen die onder CSRD vallen. Duidelijk, dus die worden ook überhaupt niet ontwikkeld, de sectorspecifieke standaarden? Nee. Duidelijk. Er zit nog één element eigenlijk van de verplichtingen voor de grote ondernemingen. En die is ook onderdeel van de omnibus en dat is de EU-taxonomie. Zoals we net aangaven is dat een klassificeringssysteem voor duurzame activiteiten. Onderdeel van de CSRD. Kunnen we nog kort daarover iets over zeggen hoe dat wordt geraakt of de veranderingen in het voorstel? Jazeker. Voor de EU-taxonomie heeft de Europese Commissie gezegd, we willen dat daar alleen maar de grootste ondernemingen over rapporteren. Nou, dat wordt dus ook gelijk getrokken met de scope van de CSDDD. Dat betekent dat alleen grote ondernemingen die meer dan 450 miljoen euro omzet hebben, dat zij verplicht gaan rapporteren op basis van de EU-taxonomie. Mocht je als onderneming die kleiner is wel vrijwillig willen rapporteren, dan geeft de CSRD ook die mogelijkheid. Maar het is dus geen verplichting meer om dan te rapporteren over de duurzaamheid van je opbrengst, je kapitaaluitgaven en je operationele uitgaven, zoals EU-taxonomie dat voorschrijft. Als we kijken, misschien wel goed om te zeggen, daarnaast gaat de Europese Commissie ook kijken naar de vereisten in de EU-taxonomie. Wil daar een aantal aanpassingen aan doen en daarvoor zijn ze nu al een Europese openbare consultatie gestart waar je kunt reageren op de voorstellen die ze doen. Mooi. Dankjewel, Usha. Het mogen duidelijk zijn dat er door de nieuwe richtlijn of het omnibusvoorstel een grote groep, dus bijna 80%, niet meer eigenlijk onder verplichting valt van de CSRD-richtlijnen. Dit betekent dat het een grote impact is voor de MKB. Welke categorieën ondernemingen gaan eigenlijk niet meer onder de rapportageverplichting vallen? En wat is eigenlijk impact ook op MKB hiervan? Ja, Noortje. Beursgenoteerde ondernemingen, zeg maar in het MKB, met minder dan 1000 werknemers, die hoeven dus ook niet meer te rapporteren, zeg maar, als de omnibus doorgaat. Zij zouden onder de huidige richtlijn vanaf boekjaar 2026 met de LSME moeten rapporteren. En dat betekent dat de ESRS-standaarden die speciaal voor deze groep gemaakt waren, de ESRS-LSME, dat die zeg maar komen te vervallen. Dus als het omnibusvoorstel ongewijzigd wordt aangenomen, dan vervalt die LSME. LSME staat voor Listed Small and Medium-Sized Entities. Bedrijven met minder dan 1000 werknemers en 50 miljoen omzet, dan wel die 25 miljoen balanstotaal. Die hoeven dus niet te rapporteren onder de CSRD. Eerder verwachten we dat ongeveer 3.000 tot 6.000 ondernemingen zouden moeten rapporteren. En ja, zeg maar bij WEEF 2. En nu verwachten we dat daar ongeveer 1000 ondernemingen van overblijven. Duidelijk. En er kan natuurlijk ook scenario's zijn dat MKB, wat nu niet meer verplicht is, wel nog een standaard wil gebruiken eigenlijk als het gaat om rapportageplicht rondom duurzaamheidsactiviteiten. Wat is er mogelijk eigenlijk nog voor deze groep als het gaat over vrijwillige standaarden of modules? Wat wordt eigenlijk nu daarin aangegeven? Ja, de omnibus die bevat een voorstel voor een maximering, dan ofwel een plafond, van de uitvraag in de keten op het niveau van de vrijwillige standaarden. En hiermee wordt de VSME bedoeld.
Aan bedrijven tot 1000 werknemers zou dan een maximale vrijwillige VSME kunnen worden uitgevraagd. En die VSME die staat dan weer voor Voluntary Small and Medium-Sized Entities. Nou ja, je kunt eigenlijk op 2 manieren baat hebben bij die vrijwillige rapportage. Aan de ene kant kunnen ondernemers dan zelf bepalen wat ze precies willen communiceren over de transitie die zij doormaken op het gebied van duurzaamheid, zonder de druk van verplichting te hoeven voelen. Terwijl ze daarmee misschien beter investeringen kunnen aantrekken of financieringen kunnen aantrekken, dan wel dat het voor hen commercieel gewoon belangrijk is om echt te communiceren wat zij doen op het gebied van duurzaamheid. Maar zo kan natuurlijk wel een wildgroei ontstaan. Dat iedereen zijn eigen manier van rapporteren gaat gebruiken. En daarom is dus door de EFRAG die VSME ontwikkeld, om dan op de een of andere manier toch een bepaalde uniformiteit en vergelijkbaarheid daarin te kunnen aanbrengen. Dus die VSME die bestaat nu al. En op verzoek van de Europese Commissie heeft de EFRAG die standaard opgesteld voor vrijwillig gebruik voor kleine en middelgrote ondernemingen die dus niet onder het toepassingsgebied van de CSRD vallen. En we zullen wel eventjes, want hij is er al, een link op de website plaatsen, zodat ondernemers daar hun weg naartoe kunnen vinden. Want volgens het omnibusvoorstel zou die via een gedelegeerde handeling worden vastgesteld. En dan kan die dus worden gebruikt als plafond. En ze willen ook een aanbeveling doen over die vrijwillige duurzaamheidsrapportering. Die dan als plafond kan gaan gelden. Ja. En als we het dus hebben over het plafond, dan gaat het dus over wat grote verplichte rapporterende bedrijven nog kunnen uitvragen aan het MKB. Juist, ja. Duidelijk. En dus, en wat zijn dan zijn er ook verschillende mogelijkheden eigenlijk wat zij kunnen uitvragen binnen die standaarden? Ja, die VSME die bestaat eigenlijk uit 2 onderdelen. De basismodule en een uitgebreide module. Die basismodule die is gemaakt eigenlijk voor micro-ondernemingen. En dat is tot 10 werknemers. En de uitgebreide module die is gemaakt voor kleine en middelgrote ondernemingen. En dat is, als we de Nederlandse grote criteria volgen, 50 werknemers voor klein en 250 werknemers voor middelgroot, de cap. Dan blijft er natuurlijk eigenlijk een soort restcategorie over tussen de 250 en de 1000 werknemers waar nu nog even niks voor is. Maar die basismodule kan ik wel iets over vertellen. Daar staat natuurlijk wat algemene informatie over je organisatie in. Beleid, hoe je bezig bent te bewegen richting meer duurzame economische activiteiten kun je daarin opnemen. Energiegebruik en uitstoot van broeikasgassen van je eigen bedrijf. Vervuiling, door jouw organisatie. Impact eventueel op de biodiversiteit als dat speelt. Het watergebruik. En het gebruik van grondstoffen en de circulariteit die je daarin hanteert. De afvalverwerking, hoe je daarmee omgaat. Maar ook personele aangelegenheden. Wat algemene informatie over gezondheid- en veiligheidsbeleid wat je hebt. Over opleidingen, over boetes die je misschien voor corruptie of omkoping hebt ontvangen. Dat zijn zaken die eigenlijk voor die micro-ondernemingen in de basismodule gerapporteerd kunnen gaan worden. Vrijwillig. En wat dan ook de maximale uitvraag is voor grote ondernemingen. Boven de 1000 medewerkers. Wat zij kunnen uitvragen aan organisaties die daar beneden zitten. Ja. En dan is er, dat is dan de basismodule. En dan is er ook nog dan die uitgebreide module voor klein en middelgroot. En die bevatten gewoon extra kengetallen, extra ratio's, gaat dieper in op de onderwerpen. Dus ik gaf net al aan, je moest wat aangeven over personeel in de basismodule. Ja, hier gaat het dan echt wat dieper in. En zeggen ze van, we willen bijvoorbeeld de gender diversity ratio's hebben. Of meer de informatie over mensenrechten schendingen. Of over je CAO-toepassing. Chemische productieprocessen, heb je die, hoe gaat dat? Wapenproductie, dus dat gaat echt veel verder. En bijvoorbeeld het percentage gebruik hernieuwbare energie. Dus dat soort informatie gaat net een tandje dieper. En die VSME die bevat dus ook guidance en definities van hoe je dat dan moet lezen en hoe je dat dan moet rapporteren. Dus of de commissie die VSME in zijn huidige vorm gaat vaststellen, of dat er nog een soort proportionaliteitsslag komt, dat weten we nog niet. En dat is nog niet bekend op dit moment, maar je kunt wel vast kijken wat er nu in staat, zodat je wel vast een beeld kunt vormen van wat er dan eventueel straks maximaal uitgevraagd kan worden. Ja, duidelijk. En nog even, mag uitgevraagd worden? Ik las ook dat het juridisch wordt vastgelegd dat het niet meer dan die cap mag worden uit. Juist, dus het is meer dan, doe het alsjeblieft niet. Het wordt juridisch vastgelegd. Ja. Duidelijk.
Een belangrijk ander onderdeel dat wij ook zagen als mogelijke wijziging zijn eventueel de assurance-vereisten. Dit is onderdeel van het eindrapport voor nog de verplichte rapporterende bedrijven. Wat verandert er eigenlijk in de assurance-vereisten en ook mogelijk het uitstel, wat verandert dat eigenlijk in de vereisten? Ja, nou als we kijken naar de assurance, de jaarrekening, ik ga eerst even naar de jaarrekening, die controle daarbij, die vindt op dit moment plaats op basis van een redelijke mate van zekerheid. Dat betekent eigenlijk dat de accountant met een hoge betrouwbaarheid kan zeggen dat de informatie in de jaarrekening geen grote fouten bevat. Bij duurzaamheidsverslaggeving deden accountants van oudsher altijd een onderzoek op basis van een beperkte mate van zekerheid. En ook daar doet de accountant een uitgebreide onderzoek naar je duurzaamheidsverslaggeving. Maar de aard en de diepgang daarvan die zijn minder uitgebreid dan bij redelijke mate van zekerheid. En dat betekent dus dat de mogelijkheid dat die duurzaamheidsverslaggeving, als je dat met beperkte mate van zekerheid controleert, onderzoekt, dat de kans op een grote fout dan groter is, want je doet minder werk. Dat is eigenlijk het verschil tussen beide. En de Europese Commissie had gezegd in het originele CSRD-voorstel, wij willen op termijn na een evaluatie van hoe de toepassing van beperkte mate van zekerheid is, willen we toe naar assurance met een redelijke mate van zekerheid. Daarmee trekken we de betrouwbaarheid van die informatie in de jaarrekening en in die duurzaamheidsverslaggeving gelijk. Nou, daarvan heeft de Europese Commissie gezegd, laat dat nog maar even wachten. We halen die verplichting er nu uit. Dat betekent dat er, zoals het er nu voor ligt, er geen reden is om op termijn voor de commissie naar assurance met een redelijke mate van zekerheid te gaan. En dus aan accountants te vragen om dat niveau van zekerheid op te trekken. En dat betekent dat er op dit moment in ieder geval een verschil blijft bestaan tussen die betrouwbaarheid van de informatie in de jaarrekening en de duurzaamheidsverslaggeving. Duidelijk. En zoals ik aangaf, we kijken naar uitstel. Dus dat betekent ook uitstel voor eventueel de assuranceverklaring. Zijn er alternatieve maatregelen eventueel voorzien om in te spelen op deze uitstel? En hoe kunnen we eigenlijk dat waarborgen dat je nog steeds een bepaalde mate van zekerheid hebt in het uitstel? Ja, kijk, met beperkte mate van zekerheid, dat is ook we doen nog steeds onderzoek. We zullen nog steeds opmerkingen hebben, aanmerkingen hebben, aanpassingen doen. Dus dat blijft bestaan. Het is wel zo dat de Europese Commissie ook heeft gezegd dat ze de assurance standaarden, daar maken ze ook een kleine wijziging in. En eigenlijk de belangrijkste wijziging daarin is dat de Europese Commissie meer mogelijkheden heeft om voor te schrijven hoe accountants die assurance uitvoeren. En door die mogelijkheid wat meer te benutten, geef je ook richting aan het werk van die accountant en daarmee verhoog je ook weer die betrouwbaarheid van het assurance onderzoek. Daarnaast, het is uitstel. We zien natuurlijk dat veel ondernemingen en accountants bezig waren om zich voor te bereiden op CSRD. Voor sommige ondernemingen is het mogelijk natuurlijk niet nodig geweest. Tegelijkertijd hoopt de Europese Commissie natuurlijk heel sterk dat ondernemingen ook doorgaan met het rapporteren over assurance. Maar zoals Annette ook al aangaf, dat kan dan wat meer op je eigen tempo en op basis van de onderwerpen die voor jou het meest belangrijk zijn. Dat was het. Duidelijk, we hebben eigenlijk alle grootste veranderingen hebben wij doorgenomen. En dan is natuurlijk de vraag, wat nu? Op dit moment, dit is 7 maart 2025, is het omnibus slechts een voorstel. Dat betekent dat het nog niet is opgenomen in de Europese richtlijnen. En op dit moment bestaan nog de huidige richtlijnen. Het proces is dat op dit moment heeft de commissie een voorstel gedaan. En het ondergaat zoals elk wetsvoorstel, moet het naar het Europees Parlement en langs de Raad. Voor het Europees Parlement en de Raad is er nog een onderhandelingsfase. Dus elke keer als het Europees Parlement zegt, wij willen bijvoorbeeld een deel overnemen of er zijn vragen, dan moet ook de commissie weer daarop reageren. Dit kan dus zo zijn dat de omnibus in zijn totaliteit wordt aangenomen of slechts delen ervan. Daar hebben wij op dit moment geen zicht op. Pas als het door het parlement is en de Raad, dan kan het worden opgenomen. Dan kunnen eigenlijk de huidige richtlijnen officieel worden aangepast. Zoals de voorgaand deze richtlijnen moet het ook weer worden omgezet op lidstaatniveau, zodat het nationale wetgeving wordt. Daardoor komen we op de Nederlandse huidige situatie.
Tot op heden is de huidige CSRD-richtlijnen nog niet omgezet in Nederlandse wetgeving. Dit brengt ook wat onzekerheid met zich mee, maar er liggen eigenlijk meerdere voorstellen bij de Kamer voor de omzetting van de huidige richtlijnen. Op dit moment ligt er een verzoek dat de Kamer op de hoogte wordt gesteld van het omnibusvoorstel en de implicaties hiervan. Hopelijk het ideale situatie is dat voor het voorjaarsreces hier een reactie op komt wat de implicaties zijn. En hoogstwaarschijnlijk zou ook dat worden meegenomen natuurlijk in de volledige omzetting van de Nederlandse wetgeving. Dus dit is de procedure. Dit brengt natuurlijk veel onduidelijkheid met zich mee, voor ondernemingen zeker, omdat wij ook weten dat dit soort processen lang kunnen duren. Daarbij is ons advies, bereid je voor op eigenlijk allebei de scenario's, maar bouw daar ook in flexibiliteit, zodat je kunt reageren op beide situaties. Dus bijvoorbeeld een VSME kan een goede standaard al zijn, maar volg de ontwikkelingen als je weet dat dit eventueel jou zou raken als onderneming. Wij doen dat in ieder geval ook. Wij houden het nauwlettend in de gaten, zullen constante informatie voorzien. Op onze website staat een veelgestelde vragendocument waar alle informatie is. Voor nu wil ik heel graag mijn gasten bedanken voor alle inzichten. Wij zullen dit voortzetten, deze samenwerking, om jullie op de hoogte te stellen. En hopelijk was het nuttig. En tot de volgende keer en veel succes met alle rapportage.